De iepening begint met een zwem- en zielwedstrijd. Die jongen die het eerste bij het lintje is, die had de eer om het Nijestik van het PM-kanaal bij Burgum te iepeningen. Door de iepening van het Nijestik is het PM-kanaal geschikt voor gruttere skippen. Er moest een nieuwe brug komen. Nou, die nieuwe brug kon op één plek liggen. En daardoor moest ook het kanaal verlegd worden. En dat is waarom we hier vandaag staan. We hebben het kanaal verlegd en dat betekent dat schepen op een veilige manier met goede zichtlijnen kunnen aanvaren op de brug. Skippen van wel 130 meter bij haast 12 meter kunnen je dadelijk losvaren. En we hebben natuurlijk in de Arjen zien dat er geregeld haast aanvarings zijn en ik aanvarings bijvoorbeeld bij Skollenborg. En dat gevaar wordt minder en daarom ben we hier ook heel wijs mee. Het zielen eindigt in dreuwerij. Zwemmen mag net in het PM-kanaal, maar de gemeente werkt aan een plan voor een wetter- en willenpark. Dat komt dan gelijk naast de nieuwe vaarroute. Je kan op die manier heel dicht bij het Prinses Margrietkanaal komen daar. Er komt een fietspaadbalans, dat rent van Burgum naar Gariep, dat wordt straks ook online. Dus wij denken dat er al je nieuwe mogelijkheden komen van mensen om te recreëren en ik meer met wetter te doen en meer te beleven. Uiteindelijk wint de jonge combinatie het van de ervaren Age Veldboom.